Marco, tegen jou kun je het echt zeggen. Jij bent druk. Ja, ik ben echt heel druk. Ja. De afgelopen week zijn we wezen varen met de fans aan boord. Dat was super gezellig. En achter de schermen hebben we het nieuwste album van Marco de Hollander opgenomen. Leef, lach en geniet. Leef, lach en geniet. Dat doe jij wel volgens mij. Ja, precies. Dat was nou echt een titel wat ik bij mijzelf heel goed vond passen. Maar ook op het nieuwste album staan liedjes met een lach op en met een traan. En liedjes waar je echt van gaat genieten. Dus ja, toepasselijker kon eigenlijk niet. Er staan een aantal successen op van de afgelopen tijd. Zoals de single Genieten van het Leven, Kaarslicht en Rode Wijn. Maar daarnaast hebben we een aantal hele mooie nieuwe nummers op de cd weten zetten. We hebben een aantal ouderwetse piratenklassiekers in een nieuw jasje gestoken. En ook Henny Thijssen heeft voor mij een nieuw nummer geschreven voor het album. Ja, het is weer een heel nieuw album waar ik heel erg blij mee ben. Het album is straks natuurlijk verkrijgbaar bij de TV Oranje Shop die uiteraard gaat lanceren. Maar dan straks ook in elke winkel moet die verkrijgbaar zijn. Er komt een nieuwe single af, die wordt tegelijk gepresenteerd tijdens de CD-presentatie. 30 oktober bij ons in Ter Aar. We hebben een groot Hollandse hitsspektakel georganiseerd. En daar zal ook de nieuwe single die dag ook gepresenteerd gaan worden van het album af. Het is door ons hele team zelf georganiseerd. En ja, het moet iets heel moois gaan worden met een sporthal met alleen maar zitplaatsen. Ja, het echte oer-Hollandse gevoel moet daar naar boven komen drijven. Het wordt een heel leuk feest. Als de mensen naar het Hollandse hitspektakel van Ter Aar willen komen, zijn ze uiteraard van harte welkom. Met optredens van Marianne Weber, Janneke de Roo, Jan Lelyveld, Duo Nationaal. We hebben ook een optreden van John Enter. En nou ja, het houdt gewoon niet op. Johan Heuser, Marco de Hollander. Willen ze meer informatie? www.marcodehollander.nl